Hierbij, we hadden net nummer 2 gehad. Die hebben we de verrichting stopgezegd wegens even een onregelmatigheid in de voorbeen. Hier nummer 3. Dus een paard met voldoende rasuitstraling. Zou wat meer kap erop kunnen hebben. En, ietsje stijl in de schouder. De bovenlijn is iets gezonken, met name met de lendenen. Het kruis is afhellend. Wel een goede hoek in het achterbeen. Het beenwerk is wat zware kwaliteit ook. Ik had wat droger gemogen. De stap heeft wel takt. Zou er iets krachtiger kunnen, maar de draf is heel duwend. En zoek het naar de takt en de regelmaat. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Oké, hier bij de uitslag van deze groep. 3 paarden terug. We beginnen met nummer 5. Dat is een paard met voldoende rasuitstraling, lange hals. Een voldoende edel in het hoofd. Donkere of diep zwarte kleur. De bovenlijn zou ietsje sterker kunnen. Hij is ook iets stijl in de schouder, met name op een lendende partij. De kruis zou iets langer en is iets hellend. Hij heeft hardheid in de benen. De stap is wat vlot actief, maar zou wat krachtiger kunnen. En de draf heeft hij wat een hoog ritme. En zou dat wat meer krachtiger kunnen, wat meer lossigheid. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Hierbij de uitslag van nummer 4. Het is een paard die in de groep wat meer structuur of statuur kan hebben. Ook meer wat groter en wat meer kunt presenteren. Maar het is voldoende in de hals en ras. De bovenlijn zou ietsje sterker kunnen. Het paard is iets neerwaarts. Heeft hard beenwerk. De stap is heel ruim en actief. En de draf is goed gedragen en ruimte en krachtig in het achterbeen. Dus met name door de beweging wordt het paard vandaag sterk verklaard met de tweede premie. Nummer 1 is een paard met front erop. Misschien ietsje lang in het hoofd. De rug zou ietsje sterker kunnen. De kruislegging is een beetje hellend, maar zou er ook iets langer kunnen. Het is een grootramig paard, grote hoeven, voldoende in het beenwerk. De stap is taktmatig, krachtig en de draf is hier wat duwend, maar wel lossigheid en voldoende kracht vanuit de achterhand. Dit paard wordt ook stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Hier bij de uitslag van nummer 7. Zo voldoende in het hoofd. Zou wat meer kap mogen hebben, wat meer neklengte. Paard is iets stijl in het schouder, maar met name het hoge kruis en de sterke lendenen die vallen op. Wel een goede hoek in het achterbeen. Beenwerk is wel correct. De stap is wel takt. Stug zou daarbij krachtiger mogen. En de draf mist hij gewoon het lichaamsgebruik. Is heel duwend, mist daarbij de kracht. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Hier bij de uitslag van nummer 10. Het zou in het hoofd edeler mogen. Ook de neklengte is wat aan de korte kant. Heeft wel een lange hals, een goede schouderpartij. Bovenlijn is voldoende. Zou Pelender iets sterker kunnen. Kruis zou daar ietsje langer mogen en iets minder hellend. Hij heeft bij een lange schenkel. Een stap is hij stug. Zou er wat meer kracht en wat meer tak mogen hebben. Maar met name de afwijking in de voorbeenstand. En in de draf is hij wat duwend en mist daarbij wat kracht en de houding. Paard wordt opgenomen in het stamboek, zonder premie. Oké, hier bij de uitslag van nummer 8. Paard zou in het hoofd iets sprekender kunnen. We hebben wel een lange hals, goede bovenlijn, goede kruisligging, hard en correct beenwerk. Met name de stap, daar is hij wat kort en stug en zoekt hij naar de regelmaat. En in de draf zien we ook een hoog ritme, maar daarbij mist hij de souplesse en loopt hij wat op de voorhand. Dus een mooi paard, maar in de beweging schiet hij iets te kort voor de ster. Wordt vandaag stamboek met een derde premie. Dan paard nummer 6, heeft voldoende ras. Een lange hals, misschien ietsje horizontaal. Bovenlijn is voldoende. Het kruis zou misschien ietsje langer kunnen, wel een lang voorbeen. De stap is actief en voldoende ruimte en krachtig. De draf is opwaarts, goed gedragen met veel lastigheid. Paard wordt stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Hier bij de uitslag van nummer 13. Het is een paard met heel veel rasuitstraling, heel veel statuur. Een lange hals, veel behang. Misschien ietsje gerekt in het middenstuk. De bovenlijn is voldoende. Kruis zou iets langer mogen, de ligging is wel goed. Beenwerk is correct, maar met name de beweging in de stap is hij kort en stug. En in draf zien we ook dat hij de tact zoekt, de souplesse iets mist, ook de balans. Het paard krijgt geen premie vandaag.
Oké, hier bij de uitslag van deze groep. Nummer 12 is een grootramig paard. Hij is wat kort in de hals, hoogbenen, goede bovenlijn. Kruis is wat hellend, heeft wel lengte erin. Beenwerk is voldoende droog. De stap is voldoende, zou daar iets meer ruimer maken en ook met tact. De draf is gehaast, mist wat souplesse en zoekend naar de balans. Wat krijgt vandaag een derde premie. Dan nummer 11, het is een 10-jarige paard. Iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Heeft een schuin schouder. Iets groot in het hoofd, zou al algemeen wat meer luxe kunnen hebben. Wel een goede bovenlijn, of zijn de lendenen iets strak. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ietsje toon in de voorbeenstand. In de stap en in de draf, dan heeft hij wel de ruimte, maar zien we toch wel graag iets meer de regelmaat erin. Vandaag krijgt het paard een derde premie. Nummer 14, dus een paard met een lange hals, verticaal, goede bovenlijn. Zou in het algemeen wat edeler mogen in het hoofd. Kruis heeft een voldoende ligging. Het beenwerk is voldoende kwaliteit, maar iets grof. De stap is tact en ruimte. Zou misschien voor het mooie iets krachtiger kunnen, maar de draf is goed gedragen, actief, opwaarts en een heel mooi achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Jongens, ons laatste paard, nummer 15. Dus hij laat zich goed presenteren. Hij denkt, ik ben hier, ik pak mijn moment even vandaag. Hij heeft veel ras, veel statuur, hele mooie voorhand erin. Hoogbenig, goede bovenlijn. Het kruis zou misschien ietsje langer mogen. Goed beenwerk. Stap is wel iets kwetsbaar, zou daar meer ruimte mogen hebben. Een draf die, een beetje druk, maar wel een heel mooi voorbeen erin. Zou misschien de achterhand iets meer onder kunnen brengen, maar wordt vandaag sterk verklaard. Gefeliciteerd. Bedankt voor deze tijd en goeie bij deze laatste keuring en op naar volgende week.